belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteren vond er een multidisciplinaire controle plaats bij 2 bedrijven die handelen in auto's en auto-onderdelen. Het ging om locaties aan de Santa Rosaweg en de Santo Domingoweg. De actie vond plaats onder de vlag van het Actiecentrum Ondermijning Curaçao. Dat is een samenwerkingsverband van overheidspartners die zich bezighouden met de aanpak van ondermijnende criminaliteit. De actiedag was niet alleen gericht op toezicht en controle. De bedrijven werden ook voorgelicht over de voorwaarden waaraan voldaan moet worden als er in auto's wordt gehandeld. De komende periode zullen meer bedrijven in de autobranche worden bezocht. 3 agenten zullen zich voor de rechter moeten verantwoorden voor een rol in een drugscontrole bij het Marnix College. Op 7 september vorig jaar werd er gecontroleerd op drugs en andere verboden goederen. En 3 agenten zouden verantwoordelijk zijn dat minstens 25 leerlingen zich geheel of gedeeltelijk moesten uitkleden voor de controle. Daarmee zijn ze over de schreef gegaan, zegt het Openbaar Ministerie. De agenten zullen zich moeten verantwoorden voor de rechter. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Vakbond APVO heeft een ultimatum gesteld aan het ADC. Er wordt al jaren gewacht op een beoordeling van verschillende werknemers. Dat kan niet zo langer duren, zegt Kenneth Bremer namens de APVO. En daarom moet het ADC vandaag uiterlijk antwoorden wat ze willen gaan doen met de beoordeling van de werknemers en de gevolgen van die beoordeling. De afgelopen dagen is er veel gediscussieerd over een grote controle die plaatsgevonden heeft bij Sendos. Meer dan 300 werknemers werden gecontroleerd om te kijken of ze over de juiste papieren beschikten. Maar de wijze waarop de controle plaatsvond heeft tot veel kritiek geleid. Er is nu besloten, volgens het ministerie van Financiën, dat bedrijven te horen krijgen dat ze wellicht gecontroleerd kunnen worden. Maar er wordt geen datum van de precieze controle gegeven. Dat schrijft de minister van Financiën in een brief over deze zaak. Parlementariër voor de MFK, Eduard Braam, gaat in hoger beroep. Braam was eerder voorgedragen door de MFK om minister van Justitie te worden, maar kwam niet door de screening heen. Het heeft te maken met een zedenmisdrijf waarvoor hij 22 jaar geleden is veroordeeld. Volgens de rechter staat dat in de weg dat hij minister kan worden. Braam is het daar niet mee eens en gaat nu in hoger beroep. De partij MFK heeft inmiddels een andere kandidaat voorgedragen. Shalten Hato werd vorige week beëdigd als minister van Justitie. De politie maakte gisteren bekend dat de 60-jarige Ruben Seibald gisteren in het ziekenhuis is overleden. Hij was ernstig gewond geraakt bij een auto-ongeluk op 13 maart op de Nieuwe Haven. Bij het ongeluk kwam 1 persoon om. Seibald is de 2e dode bij het verkeersongeluk. Volgens de politie wordt Seibald ervan verdacht het ongeluk te hebben veroorzaakt. Hij reed volgens controle meer dan 194 km per uur zonder veiligheidsgordel. De Extra meldt vanochtend dat Pacheco Domacacé is overleden. Hij was jarenlang directeur van Casticultura en speelde een belangrijke rol in het culturele leven van Curaçao. Zo was hij ook voorzitter van de Fundación Cultural CU Curaçao. Namens de Extra veel sterkte aan zijn familie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.